hoeveel tijd en hoeveel geld Ubisoft in Watch Dogs steekt en de planning van de release, is dit gewoon een nieuwe Assassin's Creed, dan wordt Assassin's Creed langzaam uitgefaseerd. Ja, maar ja, zolang je nog geld uit kunt. Een nieuwe titel voor het eerst laden is gewoon moeilijker dan Del 4 erin zetten. Ja, maar wel de eerste titel op een nieuwe console. Ja, ik weet het niet. Het wordt gewoon even keihard gefilmd, deze discussie. Interessante discussie overigens. Assassin's Creed versus Watch Dogs. Wat wordt nou groter qua verkoopaantal? Ik denk Assassin's Creed 4. Alhoewel ik er wel zo mijn opmerking over heb, maar dat gaan jullie natuurlijk gewoon lekker bij GameKings TV in een mooie webitem zien. Maar vergeet Watch Dogs, ik heb er nog steeds geen twijfel over. Vergeet niet wanneer Assassin's Creed uitkomt en wanneer Watch Dogs uitkomt. Watch Dogs is een release game. Ja, ze hebben 2013. Ja. Het is waarschijnlijk een launch game voor de PS4. Ja. In het hoogseizoen. Assassin's Creed is weggemoffeld naar de lente, waar ten eerste overvloed is met games. Assassin's Creed 4, 17 oktober. Dit jaar? Ja. Ze gaan ze tegenover Watch Dogs zetten. Ja. Die gaan ze uitstellen. Die moeten ze uitstellen om Watch Dogs ruimte te geven. Want het is namelijk een current gen titel. Dus ja, maar ze kunnen volgend jaar maken, kunnen ze ook. Het is keihard. De release datum staat volgens mij een soort van. Dat stond gewoon in de trailer die ik gezien heb. Dat werd een paar keer gezegd. Het is gewoon najaar. Inmiddels hebben we een aantal Amerikaanse sites. Daar heb je weer die winkels die kan zeggen dat het zo laat was. En het was gewoon eind oktober. En dat geloof ik wel. Dit serieus, Assassin's Creed is voor hun de grootste titel en Watch Dogs. Kan een hele grote titel voor hem gaan worden, maar die moeten ze eerst nog helemaal laden. Maar dan gaan ze die twee toch niet tegenover elkaar zetten, want dan is één van de twee. Nou ja, die gaan ze dus wel tegenover elkaar. Maar dat cannibaliseert elkaar, sowieso. Twee open world games van dezelfde publisher, op dezelfde platform, met dezelfde mechanics, dezelfde engine. Ja, maar ja, dat doet EA ook al de hele tijd met hun games. En dat is ook gewoon. Ik bedoel, er is nog geen release datum van Watch Dogs bekendgemaakt. Ik weet ook niet of het een release datum. Wie weet. Het is 2013, hè? Ja, dat zeggen ze nu. Ik denk eerder dat Watch Dogs uitgesteld wordt dan Assassin's Creed, want Assassin's Creed zijn ze echt al een aantal jaar mee bezig en is gewoon een ABC'tje. Wat ik al zeg, het is makkelijker om te bouwen op een bestaande franchise die gigantisch groot is dan een nieuwe titel neer te zetten. Ze hopen van Watch Dogs dat het Assassin's Creed wordt, maar Assassin's Creed is al Assassin's Creed. Aan de andere kant van spectrum denk ik dat Activision Call of Duty en Destiny tegen elkaar over gaat zetten? Ja, die zullen nou, niet tegenover elkaar, maar dat Modern Warfare zal ook weer eind oktober zijn en begin november. En dan Destiny niet. Nee, dat zal dan misschien januari, februari zijn, maar ook dat is wel dicht bij elkaar. Ja, maar ik zou het zelf wel kunnen voorstellen dat voorjaar de sci-fi multiplayer shooter, first person, van een grote studio. Ja. Najaar de militaire, moderne militaire nee, multiplayer. Maar ook dat foto. Is weer, Destiny is niks. Het is, niemand maar, kent het nu. En Halo 5 zonder Halo naam met de iPhone. Maar ze moeten het weer opbouwen. En wat ik al zeg, bedoel, er zijn een gedeelte van de gamers die volgen alles, maar een veel groter gedeelte. En dat bepaalt of je game een huge verkoopsucces die hoort het van vrienden of die kijkt televisie en dan tingeling, hey, Assassin's Creed, dat was toch zo vet, dat koop ik. En Watch Dogs zegt ze niks, dan kunnen wij het allemaal wel breed vinden. Op basis van demo's. Of ik zag rappertjes naar Boris tweeten dat ze zin hadden in Watch Dogs. Nee, oké. Okay, ja, maar dat soort mensen ook niet meer overstappen. Nee, een goede tv-campagne. Ik bedoel, Watch Dogs staat ook heel goed op tv doen. Als mensen dat, de PlayStation 4 versie van Watch Dogs op tv zien, dan snapt mijn moeder nog wel dat het vreder is dan Piraatje spelen in een 3 jaar oude Assassin's Creed engine. Maar het is wel zo dat Assassin's Creed weet je wat je kan verwachten. Je hebt het al een keer gespeeld. Whatever. Je weet wat je kan verwachten. En bij Watch Dogs niemand heeft nog kunnen spelen. We hebben 2 keer min of meer hetzelfde gezien. Klopt. Vreed. Heel veel mogelijkheden in je hoofd. Dat kan doen. Dat doen ze heel goed in. Maar wie weet is het niks. Het is gewoon een hele goede hype die ze er hebben neergezet. Maar verkooptechnisch denk ik gewoon Assassin's Creed 4. Daar gaan we van worden. Laatste vraag. Denk je dat je een Altair kostuum kan pre-order downloaden voor Watch Dogs? Komt voor Watch Dogs? Ik zou het niet weten. Ik weet wel dat er een nieuw kostuum wordt gemaakt voor de hoe heet het nou, voor die Assassin's Creed gast die altijd op First Look rondloopt. Het is nu de officiële Ezio, maar hij is nu weer anders. Het is nu Edward Kendall. Connor Kendall. Maar die krijgt weer een helemaal nieuwe cape en al dat soort dingen. Ik vreet iets op, ik weet nog niet wat, als die cape niet ook in Watch Dogs zit als pre-order DLC. Ja, dat je dan met een cape door Watch Dogs kan slingen? Ja, het is gewoon een extra kostuumkeurtje. Ja, oké. Ja. Zou kunnen. Eén was ook best wel revolutionair, behalve dus dat je maar drie dingen dezelfde missies moest doen. Je deed paardrijden, je deed klimmen en je deed iemand een seks meten. Ja, maar en iemand afluisteren en je moet volgen. Maar je had zes. Precies, juist. Ja, maar je had zo'n volgorde. Je moest eerst iemand afluisteren, dan moest je hem volgen en dan moest je hem offen. En elke keer weer opnieuw. Dat hebben ze toen met twee gefixt. En ze hebben veren erin geflikkerd.
Of maar dat was, was Revelation volgens mij. Maar weet je, dus, het was niet veel. Weet je, je deed de hele tijd hetzelfde. Weet je, die motion capture van de 1 was briljant. De PC-versie had 1 extra activiteit. Ik weet niet wat het was. Ja, maar dat bedoel ik, 1 extra activiteit. Dat is geen gameplay. Maar dat hebben ze dus met 2 gepixeld. Want daar hadden ze de hele baas al. En toen hebben ze het leuk om te spelen. Hetzelfde. Nee, 2 was leuk om te spelen. 2 was leuk om te spelen. Leuker, maar dan kon je een ander ding extra inderdaad. Nee. Dus de story missions in 2 waren niet meer die, zeg maar, die 6 soort standaard sidequests waar je ook kan. Nee, maar je deed niet weer veel anders dan paardrijden. Al die verdedigingen en shit. Ja, huis bouwen. Dat dorpje uitbouwen. Okay. Nou ja, je zat inderdaad met Da Vinci te praten over. Ja, maar je had ook het huis van je familie. Waar je, zeg maar, de winkels omheen gekomen. Of was dat? Nee, dat is niet Brotherhood. Dat is Revelations, denk ik. Ja. Nee, Revelations is speel, zal Brotherhood dan zijn. Brotherhood. Ja, maar nog steeds. Twee moest je ook iets verzamelen. Paardrijden, weet ik veel. Je moet gewoon iets extra doen, maar dat komt nog steeds neer. Omdat je ergens met een paard heen gaat. Je klimt daken op en dan zoek je in plaats van. In plaats van dat je ergens op klimt en een lookout point zoekt en dan een succes heeft. Je bent gewoon. Ze gebruiken diezelfde gameplay om net iets anders te laten doen. Maar vervolgens hebben ze me 3 compleet opgefokt met die rare stealth missions waarbij je niet over de daken heen mag. Wat zien ze je? Ja, maar dat is dus alleen maar weer precies hetzelfde, weet je. Het is nog steeds van punt A naar B en daar een hit doen. Alleen je mag nu niet freerunnen. In plaats van normaal wel freerunnen. Dus ja. En ze waren steden gebouwd, ze hebben het bos gebouwd. Ja. Precies. Heel klein, maar daar bij 3 zijn misschien wel ietsje uitgebreider dan weer. Maar een nieuwe dus, die heeft het niet. Dat zeg jij even. Ik vertelde me dat net, ik zat net live bij de preview die jij net aan het geven was. Nee, dat is een keuze voor jullie allemaal, hè. Dat vind ik al beter, vind ik al interessanter dan 6 Creed 4 op Skate News Anders. Wat? Ja, Skate News Anders vind ik interessanter. Ik ben echt heel erg psyched voor 6 Creed 4 namelijk. Omdat wat ik van jij hoor, is dat het gewoon Far Cry wordt in de derde persoon in een Assassin's Creed setting. Dan ben ik om. Maar Far Cry was Assassin's Creed in een first person setting en dan goed. Nee, dat is niet waar. Dat is wel waar. Jawel, je ging naar radiotorens om je map uit te breiden in plaats van hoog. En dat is wel heel. Dat is wat Ubisoft doet en die doet het heel goed. Die pakt allemaal gameplay uit elementen uit hun verschillende games. En die stoppen ze gewoon in één andere game en dat werkt gewoon heel goed. Want inderdaad, radiotorens waren gewoon. Het werkt heel goed in Far Cry, het werkt niet heel goed in Assassin's Creed. Nou ja, misschien werkt het nog wel veel beter in Far Cry, maar daar hebben ze de slag geleerd, weet je wel, van Far Cry. En nu stoppen ze die Far Cry ervaring in een fucking piratengame. Ja, Far Cry werkt ook niet rare shit of zo. Je mag niet over de duiken heen, over de daken heen sneaken. Je moet door bos heen sneaken, dat is allemaal Amsterdam. Ja, maar dat is toch cool? Want dan kon je ship en vrij spelen. Dat was vrij, dan kon je ship en vrij spelen. In Assassin's Creed 4 heb je dus ook in de open wereld Nino. Die even iets uit de mond van zijn hond. Wat heb je met Assassin's Creed 4? Open wereld. Open wereld. Je had een hele open wereld. Nee, helemaal niet. Moest je met een paard rijden, ging je in een gate doorheen. Je kon terug. Het was een hele spannende open wereld, maar wel open. Het is geen open wereld. Ja, wel, het hele gebied tussen die steden was ook gewoon open. Je kon langs die. Oké, maar je hebt dus niet een heel fucking Caribische zee met eilanden erin. Dus dat hebben ze in Assassin's Creed 4 gedaan. Ja. Een Caribische zee. Het is gewoon fucking. Kunnen ze het ook zo doen dat ik first person kan spelen? Nee. En dat ze geen kutmissies meer hebben? Nou, maar kutmissies, dat is maar net wat je leuk vindt, weet je. Ik vond dat inderdaad ook kutmissies. Mensen en in Far Cry vond ik het leuk. Ja, maar dat, ja, oké. Maar ja, misschien wel niet, weet je. Weet ik wel. Dat weet ik nog niet. Ik heb ook maar een preview van jij gehoord. Ik heb 2 woorden voor je. Watch. Ik heb 2 woorden voor je. Alle 2. Vet. Zijn het er 3.